En die spandoeken die gingen dus kruk. Dus ik was echt doodbang. Ik dacht, gaat zo'n spandoek eraf waaien. We hebben wat discussie gehad over of het een friettent is of een patatkraam. Woensdag 16 maart zijn weer de gemeenteraadsverkiezingen. En dus zijn alle politieke partijen druk bezig met het voeren van campagne. Zo ook de SP, die vandaag met een dubbeldekkerbus door de wijken van Groningen rijdt. Lilian Marijnissen is erbij en ook de lijsttrekker van Groningen, Jimmy Dijk. Deze manier van campagne voeren met zo'n bus. Ja. Wat vind je daarvan? Ja, het is wel een belevenis, hè, moet ik zeggen, toch? Toch een beetje claustrofobisch, maar. Ja, het is een laag dak, maar wel gezellig, toch? Kijk, weet je wat het is? Ik vind het ook super leuk om dit te doen. Ik zie dit dus totaal niet als werk. Dat is ook, maakt echt heel veel uit, hè? Ik bedoel, ik heb de luxe, vind ik, elke dag opnieuw, dat ik iets mag doen waar ik gewoon super veel energie van krijg. Wat ik super leuk vind om te doen. Wat, ja, weet je, kan dingen betekenen voor mensen. Hoe mooi is dat? De manier waarop ze nu dan campagne voeren, hoe vindt u dat? Ik vind het geweldig. Ik doe keihard mee. Ik ben overal te vinden, hoor. Gisteren was ik in Paddepoel, ik was in Vinkhuizen. Ze mogen wat mij betreft een beroep op me doen, want ik ondersteun dit werk. Dit is goed werk. SP, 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 stem, SP, stem, SP, stem, SP. Van de PvdA ziet ze weer daar uit Groningen. Die gaat het gesprek aan met jongeren door middel van een Tinder-account. Tinder? Ja, die maakt dan een Tinder-account aan. Hoopt hij dan jongeren van 18 tussen de 25 te bereiken. En dan het gesprek aan te gaan over politiek. Is dat ook niet dat voor jou om het zo aan te pakken? Nou, ik zit niet op Tinder. Nee, dat niet. Ik zit hier in de bussen. Dat is wel goed. Ook leuk, toch? Ook leuk. Ja, ook gezellig. Ja, ook met hele leuke mannen. Kijk maar. Keus genoeg inderdaad. De sponsjes. Ja, de sponsjes, de bekende sponsjes inderdaad. Die hebben we altijd bij ons, die nemen we altijd mee en die delen ook altijd uit op straat. Ja, ze zijn hartstikke populair. We hebben zelfs als wij in de stad staan mensen die naar ons toe komen om te vragen, oh, hebben jullie die sponsjes nog bij je? En waarom vind jij het zo belangrijk om dan vandaag mee te doen met de campagne? Omdat ik denk met hoe meer mensen je het doet, je ook meer mensen naar de stembus gaat krijgen. En ik denk dat de opkomst een van de belangrijkste dingen is. Want in wijken waar het goed gaat met veel mensen, daar is de opkomst hoog. Dan blijven de huidige partijen aan de macht. Dus het lijkt mij juist heel belangrijk om daar waar mensen het vertrouwen kwijt zijn, om ze over te halen, wel te gaan stemmen. Zodat we veranderingen voor elkaar kunnen krijgen. Ik ben vandaag in Groningen, gisteren was ik in Rotterdam en het gaat natuurlijk maar door. Heb je wel genoeg vrije tijd? Jawel, maar je moet dat wel echt zelf organiseren. Want als je dat niet doet, dan gaat het wel echt mis, denk ik. En hoe doe jij dat dan? De planning. Ja, niet. Niets. Nee, ik heb ook altijd vriendinnen die zeggen tegen mij, hoe doe je dat? En dan gaat het dan ook helemaal mis? Of? Soms gaat het wel eens mis, maar het is meer gewoon go with the flow en Google Agenda, dat is het. En na zo'n lange dag campagne voeren, wat is dan het eerste wat u doet? Meestal televisie aanzetten en een voetbalwedstrijd kijken. Welke club? Feyenoord en FC Groningen.